Sani. Ja. Ik zei je Dora. Oxe, somos diferentes. Ja, ben Espanhol, né? Tá com uma ficha. Hoje tu liga no Tulu. Oh. Ja, maar ik is een content creator hoje. Ik kan teruggaan voor een nummer dat je zomaar zo komt. Wat? Wat een nummer hoje, Dora? Nee, ik ga je zien boys van mijn restaurant. Ja. Oh, jij bent ik ga naar huis toe, Dora. Ik loop mijn broer. Het gaat weer terugkomen, man. Hij fuck. Ik ga naar huis toe. Ik blijf ver, Dora. Tako. Agora fana você vai estar ainda vai cuidar em pé. Ladies fan faz gan, isso que ainda fana eu como só faz gan. Oi! Kom! Sawa? Ja, sure guys, again, right? Well, what fana now? I'm going to ututhola my number. Ay, my ladies. Ik kom brengen me naar phone, net niet een phone. Ik ga brengen me zo'n sterkste phone. Ja. Ay, nu ga ik imagine nu ga ik pambira zoeken van de media. Je kent niet wat je nou pambira verloren. Justice, nee. Ja, het is mal. Ay, ik zeg me kan niet stukken skak moe. Dat weet je maar tanko in je game. Ja. But you making money has never been an issue. Nah, man. We magazines. Ja. En PT, zoek niemand bij mijn kanten. En mijn regiment met vrij die van chef doorgaan. Shady. Fuck jullie van mijn naxie. Ik zal alleen, ik zal hard. Nee, niks naxie. Net zo.